En dan gaan wij kijken naar het laatste deel van The Sound of Moon secte. Negen jaar lang zaten wij opgesloten. 9 jaar niet van de vrijheid genoten. Nu zijn we buiten en nu zijn we vrij. Allemaal gloednieuwe dingen zien wij. Boeren op trekkers die wegen blokkeren. Mensen die pal voor hun spandoek poseren. Een crimefighter die over beenruimte zeurt. Wat is er hier nou in godsnaam gebeurd? Waarom is alles met karamelzeezout? Voor wie in godsnaam is deze wc nou? Een autootje dat over fietspaden scheurt. Wat is er hier nog in godsnaam gebeurd? Wat is Fortnite? Waar is Hogwarts? Wie de fuck is hij? We hadden het liever maar weer voor gezien. Terug naar de boer. Je aandacht voor je punt, hoe wordt je zaak een krantenkop? Je hebt een aanklacht, wil een stunt, maar hoe val je op? We zitten kleunkeren niet verder, wij verdwalen hier compleet. Is er een stem, is er een herder, die alles weet? Er is een man hier en die man die weet van wanten. En dat is logisch, want hij leest alleen maar kranten. Die man weet alles, hij is deze week de ster. Hij heet niet Bern of Ben, maar deze man heet Per. Alwetende verlos ons. We hebben een nieuw seizoen van Even tot hier en we willen zo graag aandacht. U weet het. Hoe krijg je de meeste aandacht? De meeste aandacht krijg je natuurlijk door te verdwijnen. Verdwijnen? Oh.